Kom mij niet testen, broer, geen kans. Flikkers geef ik geen hand, doekoe staat op één van. Je geeft flikkers geen hand, hoe zit dat? Met flikkers bedoel ik niet de homo's. Want in de hip-hop gemeenschap is het heel duidelijk dat als je praat over flikkers, want heel veel mensen gebruiken het woordje flikker, dat je praat over vieze mensen. Maar bijvoorbeeld homo's kunnen zich best wel aangesproken voelen door dat soort tekst. Ja, dat kan, maar ik heb toch uitgelegd dat ik geen homo's bedoel. Wat moet ik nog meer doen? Dus je bent eigenlijk pro-homo's? Nee, dat ben ik ook niet. Ik heb niks tegen homo's en ik heb niks met homo's. Ik ben tegen homo's. Ja. Ik haat homo's. Als een homo's. Dingje Merkel me net gehaald. Kankerhomo's. Kankerhomo's. Jullie allemaal donderen van de plein hier. Hoe kom jullie aan? Maar ik weet wat ik ermee bedoel. Ja, maar heel veel andere mensen niet. En die nemen jou dat wellicht kwalijk. Ja, oké. Okay. Dan is dat hun probleem. Je vraagt je af in mijn stom, maar diegene bestaat niet. En ik haat die fucking joden nog veel meer dan de nazi's. In de tekst zeg je, ik haat die fucking joden nog meer dan nazi. Het rijmt. Dus dan mag het? Ja, dan mag het voor mij. Ik snap je dat mensen daar boos om worden? Ja, als jullie mensen zoals Ponius dat zo naar buiten brengen. Maar je hebt toch zelf die teksten gezegd? Ja, maar jullie verdraaien ze. Jullie brengen ze heel... Breda's rapper haat joden. Breda's rapper haat... Je zegt, ik haat die joden nog meer. Dat is toch logisch? Oké, okay, hier ga ik niet meer op in. Fuck jullie allemaal. Fuck Ponius, ik hoef niks van jullie. Het is de laatste keer dat jij hier in de hemel kon filmen. Als jij hier kon filmen, ik maak heel Ponius dood. Yo, dood. En al die kanker, Danny, maak je dood. Op kanker hier nou, hé.